Goeie, welkom weerom bij uw podcast Wraksel je mij het Wurd en mij de Wraad. Dit is de laatste episode van de 4e serie. De 4e serie gaat over Satans listen, bedrog en deconstructie. En deze laatste episode gaat op het Doele, van Grifformeard naar Ferkeard. Nijtig waskagen we over het gevaar van de Nije Hermeneutyk en het zelfs zou meemaken hier op een school wat ik studeerde voor dominee, kwamen we jierren later waarom in het Nederlân en daar kregen we wertemeidjen met dezelfde deconstructie in de Nije Hermeneutyk. En daar willen we het nou over hebben. 1. Gods leiding. 8 jaar lang werkten we in Eerst-Azië als zendelingen. Het was een drukke, maar tegenbelenjende tijd. Als kwalmaster en als huisgemeenteleiders. Er waren tijden dat we in de schijnwerper stonden van de religieuze politie van dat land. Maar we vertrouwden op Gods leiding en zeggen, liekens de aarden in dat land dat zijn henen, de bergen binnen heeg en de keizer is 4 voet. Na 8 jaar van vruchtbare dienst moest er een eind aankomen. We hebben een flesje hier voor uw Tsjerke geerkomsten en we mochten graag zongen voor uw Heer. Maar doet het noffelijk waar weer, betiert in het voorjaar, en uw nieuwe borrelje op het balkonsje zitten, dan kon ze het net goed hebben dat we zo luid aan het zongen waren en ja belden de politie. Nou ja, mijn boel vanzelfs, want doet die blikken dat we een illegale religieuze groep waren en dat kon vanzelfs net meer. Hoewel we tijdelijk ondergronds gingen, weer duidelijk dat onze rol als buitenlanders in missie net in vrede terug kon gaan. Na overweging en gebed besloten we om naar Friesland te verhuizen, dat mijn ouden vanwege haar hege leeftijd en afhankelijkens lokale type nedergingen. Wonderbaarlijk genoeg kreeg ik een baan als leraar op een christelijke middelbare school in Friesland, net zo ver van mijn ouders huis. Een schofje liep dat problematisch, want ik wil mijn Nederlands burgerschap kwijtraken, doet ik Canadees worden via jierren verleen. De school, zo wat haar vertelt, hier een geschikte leraar met een Europees paspoort vinden moeten, voordat ze mij als Canadees aannemen mochten om voor haar docent te wezen. Na een schofje, dank aan God, wie dit probleem oplost. Maar de school ziet net een proto-christelijks meer in. En omdat ik wat te kritisch weer, woon ze mij na een jaar eens wel weer kwijt. Maar waar jitten we eens bij als christelijken in de Tsjerke in Nederland? Waar zullen we bijpassen of waar kunnen we God kennen? In voorgaande jaren vragen Canadezen mij wel eens, wat voor Tsjerke is het? En dan zei ik, een christelijke Tsjerke. Maar toen vragen ze, welke soorten van christelijke Tsjerke? En dan zei ik vaakst, wie binnen een soort de charismatische, Grifformeerde, baptistische Tsjerke, met vaakst wat Lutherse sympathieën. Maar dat kon in Nederland vanzelfs net. Dat we moesten ook om eens heen zien, om te zien wat we nou winnen in deze nieuwe context. Na een tijd van oriëntatie en gebed vielen we terug God laten te worden om ons aan te sluiten bij ons oude Tsjerkeverband van ons jongheid en ook in het plek dat ik teint weer in Friesland.
Ja, wiene der meer evangelisch geworden en lieken de leer van de leaders van de Gospel Coalition te waarderen en zaten we toch weer hier binnen wie te plak. En omdat we nou weer Grifformeard wienen, kon ik ook te plak als een docent in de Grifformeerde middenschole daar. 2. Cultuurschok. Dochs, na wat een jaar, wordt het ons oorvloedig duidelijk dat we serieuze zorgen moesten hebben over de geestelijke staat van deze kerken. Waarom? Nou, direct al als docent in de Grifformeerde school, wat er zijn, we zoenen op een retreat. En we gaan naar een Roomsk klooster. Een Roomsk klooster? Ja, wees. En we zoenen ook meedoen met de mis. Wat? De mis? Ik moest Grifformeerd worden om hier al les te gaan. En de Grifformeerde confessies zijn dat de pauselijke mis een vervloekte aangoorderij weer. En hoe kon het dan dat we zonder het te bespreken en zonder bezwier te maken daarover meedoen zouden? Ja, en bij de retreat waar ik net bij wezen kon, wie er ook een workshop voor meditatie. Dat ik vreeg een van mijn collega's letter, hokker meditatie wie dat? Meditatie op het woord van God om daarover na te denken en te zien en te bidden hoe we dat toepassen moesten in ons leven? Nee, dat wie het niet. Maar ik zei, het orenmeditatie is een pantheïstische meditatie. Wat we ons hele leegmeidje moeten en dan even staan voor oren goden en oren geesten. Is dat wat we doen moesten in de Grifformeerde school en in de Grifformeerde Tsjerke? Ja, het wordt Grifformeerd voor de scholen wat vooral gebruikt omdat de baas van die scholen toch dat het beter weer om meer leerlingen te krijgen, want het wordt Grifformeerd jette wel goed bij de meeste christenen in Friesland. Maar ook in de preek jetten we soms het bespotten van de apostolische geschriften, als zelfs van de evangeliebeschrijving. En het wie ook zo dat de valse kerken die God en zijn woord zeker net voorop stelden, dat die nou accepteren waren als Wiere Tsjerke, die we accepteren moeten als leefde voor de kerke van God. Nou, ik wil je verder net over ingaan in deze episode, maar ik wil je verwijzen naar mijn blogspot Praying for Rain. En hier heb ik dus verder over uitweiden. Je kan dat vinden in mei 2017 en 2 maanden later in juli 2017 en ook in augustus 2018. Nou, het wees dat de kerken die eertijd users wienen, hier het geen culturele, confronterende karakter van Jezus en de apostels verlitten om eigen tijdske kerken te worden, die de kloof tussen kerke en wraad oorbregen zoeken. Ja, vanzelfs, maar in welke richting? De kerken wie al zo zwak in leer en toewijding aan de waarheid en godvruchtige levensstijl, dat ja evenstenen voor de wraad en haar invloeden. Dit zadwaande nou de tolerante kerken binnensloepen koen en haar van binnenuit afbreken koen. In de eerste serie van deze podcast hebben we al voorbeelden genoemd hoe mensen en kerken het woord van God bespotten. En daar neemden we ook Piet Dorland met zijn boek, dat beklamen dat geslachtsongelijkens een groot kwee is, dat de kerken koste wat kost bestrijden moest. Hij wil het zo zien dat Adam geen autoriteit als verantwoordelijkheid hier over Eva, maar dat de onderwerping van vrouwen aan Malie een vlok van de zondeval weer, die de kerken terug de eeuwen heen overkomen moest.
Als de onderwerping van vrouwen aan maalje een oorzaak is van protte ellende, zei dochter, moeten we ook aantonen dat zulke ideeën wis net verspreid worden in het goede boek. Dochs, liek als we zullen zien in aankomstserie, is het zo dat onderwerping vrijwillig wezen moet, in reactie op het zelfs opofferende leven van een goddelijke man. Us Tsjerken wienen groeid in aantal en in prestige in het land. Wilst haar vallen met Tsjerken tegen begon te krimpen. Dochs, liek als Juda tijdens de ballingskip van de 10 stammen van Israël, volgden nou ook us Tsjerken hetzelfde pad van afval en van deconstructie. De theologische hele scholen hier ook bregen bouwt naar Wiere Tsjerke, of die haar nou wonen zetten onder de apostolische leer, als net. En het traditionele Grifformeerde gezinsblad, dat zijn namen al jaren seculariseren hier, wat uiteindelijk epene van redacteuren van alle soorten kerken, of die nou schriftelijk wienen als net. Zodoende wordt deze kranten nou een ark van de duivel om de kerken reed te maken voor deconstructie. Dit soort zaken heb ik in deze kranten lezen in de paar jaar dat we waarom wienen in Nederlân. De protestantse reformatie wie net het werk van God, maar het wie eens een triest en onnedig schisma in de kerken van God. Tim Keller zijn theologie doogt net omdat zijn kerken weigeren vrouwelijke artsen te hebben. Homoseksuelen moeten we uitzien als fatsoenlijke maalje die trouw blijven. Zodoende moeten we haar net weigeren aan het heilig jonsmeel in de kerken. En het complementarisme doogt net, want Jezus kan net onder God staan, want ja binnen gelijk. En hoe valt het maar een paar jaar daarvoor weer dat de kerken eens op meidwaan wonen met de Gospel Coalition en haar werk te publiceren bij haar eigen uitjouwers, wat dit idee nou afwees door de leiders die stenen ervoor om wij te banen naar de acceptatie van vrouwen in alle ambten en van praktiserende homoseksuelen als broeren en zusters in Christus. En de levensdocumenten van de Gospel Coalition jugen hiervoor net de nederige ruimte, want die wonen haar harde aan de apostolische leer. Trouwe. De Nije Hermeneutyk biedt een uitweg. En zo krijgt doet wie waarom komen naar wat nog de gereformeerde kerken in Nederland neemt wat een radicale koersverandering maken door deze kerken. In toewijding op een synode, der de kwestie van de vrouwelijke artsen en predikanten besprutsen worden zou, wordt een rapport van deputeren publiceren onder de titel Samen dienen, te tjenje. En dit rapport stelt, op basis van wat de Bijbel ons leert over vrouwen en ambt, willen we de vraag beantwoorden of het rechtvaardig is dat vrouwen in het kerken en in haar ambten een andere positie hebben als in de maatschappij. En deze vraagstelling lijkt al vreemd. Moeten we ons aanpassen aan de maatschappij en haar volgen? Weten ja beter wat goed is dan het wet van God en de apostolische leer? Waar binnen we mee dwaande? De commissie wou de Bijbel centraal zetten in haar beraadslagingen. Ja. En ja, wie dankbaar voor de goede harmonie onder de deelnemers. En ze dankten God voor zijn begeleiding door de Heilige Geest. Kon het net wezen dat het net Gods Heilige Geest, maar de kweergeesten wienen die waren der taal lieden om de apostolische leer zo aan te wijzen?
Wilst ik verdere zwargen over dit rapport van samen dienen, wil ik nou in de context van uw onderwerp een key-element van de methodiek van de commissie beklammen. Ja, spreken van een complexe, meerlaagse realiteit. In eerste plek de schepping, in tweede plek brutse realiteit door de val en de vlak. In het tweede een bevrijdende restauratie werd het evangelie de maatschappij transformeert op een positieve manier. En dan een fundamentele vernijing. Wie moet nou teruggaan met het nastreven van gelijkensens in leefde, om het koninkrijk van God zo op te bouwen? De commissie erkent dat dit model net zo in de schrift te vinden is. De Bijbel die ja centraal stellen wonen. De 4 lagen worden hier net fasen neemt, hoewel er een duidelijke parallel is met de Grifformeerde werberte van de Bijbelse geschiedenis als schepping, val en verlossing. Dochs, als in het voorstel van William Webb, wordt je geen onderscheid maken tussen de eerste fase onder de wet, de fase van het oude verbond, en het nieuwe verbond in de geest van God. Maar hier is ook, gelijk als bij William Webb, een Joodse fase toevoegen. En de suggestie wordt dien dat we geestelijke vooruitgang vinden in een seculaire vraat today. En dat in de westerse vraat van de 21e eeuw een hogere moraliteit bestaat als de leer van de apostels. Er al waren die trainen en uitstuurt door Christus de koning. Satan vinden we hier ook het bedrog van de slangen. Want, zo wordt stelt, we moeten net godelijkens of heiligends nastreven, als Jerry Bridges suggereren hier, maar eerder een neo-marxistische gelijkheid in leefde. Maar doogt dat wel? Is dat wel de focus van Bigeliks Jezus in brieven aan de S4.E7 in Openbaring 2 en 3? Wie dat de onhoudende zwaar in de apostelsbrieven? Is dat God zijn focus als hij groei in heiligheid ziet? Jouwt dit dan geen blikken van een grotere leerde voor de wraadske idealen als voor Jezus en de leer van zijn apostels? God maakt de wraad met het DNA van ongelijkens in jeften en overeenkomende verantwoordelijkheden. Ja, ook tussen God en schepsels, mensen en beest, heerskers en onderdanen, aarden en ben en man en vrouw in de christelijke familie. En in zijn woord manifesteert het koninkrijk van God, onderworpen aan zijn regels voor het leven, hem zelfs in jiergens aan zijn woord. Onderwerping aan Gods regels en seksuele zuiverens. Staan diezelfde dingen die God nastreeft wel centraal in een seculaire maatschappij en in de Joodse Tsjerke? Als dat net zo is, dan moet dit een aanwijzing wezen dat die Joodse Tsjerke aanrekken is van het pad en het spoor dat Jezus voor ons doorlijn had. En het lijkt erop dat de marxistische morele code van gelijkensens een protte als de meeste kerken in de postmoderne tijd insluipt is. Zodoende in deze context zou ik de 4e laag in het complexe model zo beschrijven. 4. Radicale deconstructie. We moeten nou gelijkensens in leefde nastreven om een orenkoers te volgen als die Jezus u schenlitten had. Zo vervormt de wraad de Joodse Tsjerke tot een ideaal dat net van God komt, maar van Karl Marx en de oude slangen.
Beschouw je nou dit verhaal van Korach, Datan en Abiram. Lieken ze te vinden is in nummer 16. Deze mannen leidden een opstand in het door God june leiderschap van Mozes en vooral ook Aaron. Ze weigeren de door God june exclusieve autoriteit aan te houden. Ja stenen op gelijkensens en ja leerden het volk dat ze alle jaren God in het priesterschap kennen moeten kennen. Ze dienen als wiene jierren dan God. En ondermijnen ze zijn gezag en heerschappij. In oren worden ja wonen het koninkrijk van God afbreken. Maar God wie net te spreken over haren opstandige woorden en dieren en daarom joeg hij haren een rappe begrafenis. Maar dit is net bang, meidje, als wie denken dat wie diezelfde God today uitdagen kennen, door het gezag en de leer van de apostels aan te wijzen en aan te nemen dat wie mij de vraag het beter weten als zijn apostels en haren goddelijk inspireren wordt. Het lijkt tieren waarschijnlijk dat de Tsjerke zo beïnvloeden wie door de jaren heen dat er nou geen kans meer wie om haar deconstructieve denken te verhoren. Ze zullen teruggaan met het zieken naar een uitweg, onze haarzelfs en de meerderheid van de Tsjerkeleden kunnen. En hoewel de leiders aantruinen te geduld met de Tsjerken en de leden die nog bezwaar maken, worden ze Dochs waarschuwen dat we alle jaren verenigen blijven moeten, want God had het verdeling in zijn Tsjerke. En daarom weer de reformatie exan minneset. Ik weer correct installeren als ouderling in de Grifformeard Tsjerke. Wat mij nog meer bewust maken van mijn door God june verantwoordelijkens om op te komen voor de bibelse waarheid van God. Dat ik bezocht bewijs te leveren van de Bijbel om de nieuwe positie van de Tsjerke uit te dagen. Eerst voor de oudsten en dan ook voor de Tsjerke als geheel. Eerst schreef ik een kritiek van 20 zijden op dit rapport en ik neemde het cultuur en evangelie, hermeneutyk en apostolische autoriteit, een kritisch commentaar op het rapport samen dienen, te Wiere Tsjerke. En daarin verwijsde ik naar relevant materiaal van Jacob van Bruggen, Don Carson, Wayne Grudem en John Kuyper. Maar och, net zien staan de alle tassijne tolerantie, kun mijn ijver in actie wis net tolereren worden. Don Carson neemt dit de intolerantie van de toleranten. Eerst, de geestelijke bestuursraad van uw Tsjerke besloot dat een discussie over mijn rapport net acceptabel was, omdat ik duidelijk dat een lietse minderheid jade over deze zaak. En onder de oudsten kon ik net evenbier bidden voor wereldleving en reformatie voor uw Tsjerken, omdat dat impliceert zou dat ja wat verkeerd dienen. Doet ik een studie die aankondigen over het complementarisme, wat dit schon als een bedreiging van de vrede in de Tsjerke. En daarom mocht ik dit net in uw Tsjerke adverteren. En er waren een paar die schreeuwen me een mailtje waarin ze zeiden dat het complementarisme bouwt weer op ketterij. En ook mijn publicatie van relevante bibelse argumenten over het onderwerp, door Kuyper en Carson, voor uw leden, wat door uw Tsjerkeleiders als net acceptabel beschouwen. Ik had ook Cathy Keller haar boekje Jesus, Justice and Gender Roles oorzet in het Nederlands
En dat ik doe op mijn website publiceren en is ook nu nog te vinden op mijn blog. Een gereformeerde dominee bestudeerde dat boekje op mijn website en concludeerde: ik woord dat ik dit jeder lezen hier. Wat suggereerde dat hij dan vaak bezwaar maken hier tegen het rapport en de conclusies daarin. Nou Kati concludeert haar argument terug te zeggen dat ze net volslijn begrijpen kan waarom God verschillende rollen jouwt aan de verschillende geslachten in de kerken. Maar ja zei dan dat ze Gods wil net hoog te begrijpen om toch in leven tamburens zijn wil te dwaan. Op dit punt zuchtte de dominee en zei: als Kati net kan aantonen waarom God het deed, dan wienen al haar argumenten waardeloos. Het is dan maar één van verschillende en mogelijke meningen. Dat lijkt dan te impliceren dat als we Gods redenering of die van zijn apostels net begrijpen kunnen, elke een het recht had om te doen wat is goed in eigen. Maar doch dat wel? Zou God er zelfs over denken? Omdat God ons verantwoordelijkens jouwt en wil dat we tjoegen van de waarheid binnen, als het dan zo is dat een kerk weigert om bibelse bezwaren te bespreken, tegen een besluit van de artsen of een groep superartsen in de kerk of een synode, dan denk ik dat we serieus moeten beschouwen of het net tijd is om de mode uit te schudden en over te gaan naar een andere gemeente dat Gods woord nog altijd in ere houden wordt. En dat de mensen rij binnen om haar daaraan te onderwerpen. 5. Bidden voor revival en reformatie. Jacob van Bruggen schreef dat hij hier 34 jaar lang in Bijbelse hermeneutiek lesjoen. En tijdens dit lesjaar had hij consequent vol dat de Nije Hermeneutyk verkeerd is, omdat het de Bijbel behandelt als allinnich maar een historisch document. En daarom leert deze hermeneutiek met beschutting en interpretatie flexibel wezen in veroordeelde culturele contexten. Van Bruggen dringt er bij kerkenleiders en leden op aan om te begrijpen dat zo'n deconstructie nou vaak aansprekend lijkt en net zo'n groot probleem jouwt, maar dat een weeromkeer naar echt respect voor en onderwerping aan apostolische leer volle dreger wezen zal. In de jaren dat we uit Nederland voortwienen, lijken de kerken in die jarenlang zo bepraten wezen dat tegenstanders nou zien waren als mensen vol grutskens. Want wie weten beter dan al die oren dominees en professors. Of onbegrip van iemand begrijpen helemaal net wat we zeggen of hoe we denken. Of gewoon traditionalisme van het had altijd een zo west en dat moet goed wezen, waarom zullen we veroordelen? Wat mij en mijn vrouw aanbelangt, wie blijven bidden voor deze kerken en de familieleden, oud-leerlingen en vrienden die zo misleid binnen en de deconstructie van de kwade nou omarmen. Het is diep vertretelijk en echt haast onvoorstelbaar dat een heel kerkenverband in maar 1 of 2 generaties zo diep wij kan zakken. En Dochs zullen we door de hele Bijbelse geschiedenis heen tal van voorbeelden van Gods volk dat in zo'n kwarte tijd in aangoorderij vervalt, wie binnen waskade. May God genade hebben en revival, opleving brengen door reformatie.
Een wichtige reden voor het produceren van deze podcast is de hoop dat regelmatig zo'n onderwijs beschikbaar wezen kan voor die mensen maas herten nog net zo verhouden binnen dat onderscheiding op beoordeling en bekering Dochs nog mogelijk binnen. Laten we daarvoor bidden. Heer in de hemel, hemelsgeheid en eeuwige koning, we komen tot jou om jou te bidden, om jou te danken voor jouw woord, voor jouw apostels en voor Jezus Christus die komen is om voor uw zonden te betalen. Jou dat we Christus zal leer hebben en zijn leer en dat van zijn apostels ek volgen willen. En dat we us net oorjaan willen aan de wraad en haar idealen, maar dat we us richten op Jezus en de apostels, dat we us houden willen aan zijn woord, om zo jouw koninkrijk te bouwen. We bidden voor al die mensen en kerken die op het Doele bracht binnen en die nou denken dat ja beter weten dan de kerken terug 2000 jaren. En we vragen dat je werkje in de harten van de leiders, dat je begrijpen en zorgen wat er verkeerd gang is en dat je waarom willen naar de waarheid. Net naar een traditionele kerk, maar naar een levende kerk met jouw heilige geest werken kan, omdat de mensen daar haar een oorjaan willen aan jouw woord en aan de autoriteit van de apostolische leer. Blijf zo werken, we vragen, zodat manig een waarom keren mij en het eeuwige leven behouden mij. In Jezus' naam vragen we dit. Amen.